Kelkers. Ik voel me nou al zo als toen aan het einde van de dag de Golden Arrows. Ik voel me nu al zo. Ja, ik ook. Maar weet wat we doen. We hebben allemaal de regels gehad. De shoot. Ja. Je wordt gestoord. Wegwezen. Terug. Is dat van ons? Ook moet een rode. Blauw hè? Dan zit ook nog in nog af. Je staat op de rode. Ja, doe maar, doe maar. Ach, hier van ons één. Jo. Hé, dat is netjes. Oh, sorry. Ik neem hem maar. Wow, ik schrok me kapot. Ja. Bent. Hierheen maar joh. Veel te warm man. Ik dacht dat Net je zo ruk mooi. daar stond. Dat doe ik wel heel veel, maar vandaag niet. Beetje te warm. Ja. Maar we hebben net mooi aan de rechterkant die is. Daar achter het hekwerk staan ze altijd de hele tijd achter. Kunnen we wel zien, komt er een aanloop op ik rechts sta. Ja, ik denk ik het apparaat erachter. Ja, dan. Oh, hit! Op de brillen. Nee. Nog 2,2.